Vrienden, even een Jut en Jul moment hier. Kijk, hier Jut is bezig. Kijk even mee. Hier, wat ben je aan het doen, Jut? Nou, kijk. Wat van die, van die leuke gekleurde lampjes in de olijfboom aan het hangen. Kijk, het is allemaal... Sfeertje. Oh, die komen van die geinige lampjes, kijk. Zie je het? Rood en geel en groen en weet ik veel. En die hangen ze dus, ja? In de olijfboom. In de olijfboom. Sfeervol, s'avonds. Oh, dat is sfeervol. Kijk hier. Allemaal van die lampjes, kijk, zie je ze hangen hier zo. Kijk. Nou, en dat, kijk, hier allemaal lampjes, kijk, zo, leuk. Zo. Zo, lampjes, kijk. Eentje en dan zitten ze allemaal ja, vast. Nou, en die hangen ze er allemaal op. ja. Een bezigheid, hè? Ja, maar we kunnen niet zien of ze al branden daar natuurlijk, hè? Niet, hè? Nee, het gaat op zonne-energie. Oh. Dus als de zon nou gaat schijnen... Oh. Kijk hier, kijk. Oh, wacht even hoor. Even meekijken, hè, vrienden. Hier, kijk. Hier is de wacht even, het zonnepaneeltje. Kijk. Het zonnepaneeltje. Oh, dat zit gaat hier. De zon op. Kijk, het zit hier. En dan gaan ze het vanavond, of morgen, hoop ik, doen. Ja, oh, dan gaan ze het doen. Dat de bedoeling. Oké, nou. Goed. En intussen, vrienden, wat mij nou gebeurd is vanmiddag, ja, en je ziet er staan in de achtergrond, en ik mag het bijna niet zeggen, want zij is een fan van André Hazes. Maar ik heb dus, ik had al van de week pilletjes gehad van de dokter tegen misselijkheid. En die werkte voortreffelijk. Maar ineens vanmiddag zie ik dat liedje van die André Hazes en die pilletjes, die deden niks meer. Hop, de hele wc vol, zeg. Ja, word ik, hè, wat? Aansteller, zegt ze. Ja, maar ja, zij is een fan van Hazes. En die heeft dus een liedje uitgebracht met kleine grote vriend. Ja. Nou ja, weet je, en ik vind dat dus gewoon vals sentiment. Ik vind dat gewoon helemaal niks. Maar ja, daar is natuurlijk Jut het helemaal niet mee eens. Nee, die zegt van ja, leuk Hazes, hè? Ja, ja, het is gewoon een lekker nummer. Oh, je vindt het een lekker nummer? Ja, ja, maar die muziek van de Eubanks, die is gewoon te goed eigenlijk voor die Hazes. Dat is bijvoorbeeld al één. Maar twee, lieve beste vrienden, eerlijk is eerlijk. Laten we nou eventjes gewoon reëel zijn met elkaar. Die Hazes, die is gewoon... Die heeft twee keer zijn pik achterna gelopen. Dat is zo, schat. Ja, dat is waar. Oh, dat is waar. Dat geeft ze dan wel toe. Eerst met die Bridget en daarna... Sarah. Sarah heet ze. Nou, en daarna naar die Sarah. In die tussentijd ging hij nog eventjes terug naar zijn Moniekje. Ja. En toen heeft hij ook nog eens een keer, maar dat zien we dus niet terug in het liedje. En daar, het vals sentiment, dat is het. Vals sentiment maakt mij gewoon razend, gewoon woedend, gewoon. Dat kan ik gewoon niet tegen, lieverd. Nee, ja, dat snap je. Oh, dat snap je dan weer wel. Ja, weet je, want in die tussentijd heeft hij dus gewoon, weet ik, een heel gebouw, heeft hij gewoon in de kaarsjes... allemaal kaartjes aangestoken toen die Hazes voor zijn Moniekje op een knie gegaan, heeft haar ten huwelijk gevraagd en hup, en nog een paar maanden later is hij weg en nou zingt hij kleine grote vriend en kleine kampioen en geef je moeder een zoen en ik hoop dat je later zult begrijpen wat ik heb gedaan. Dat gaat dat jongetje nooit begrijpen, Hazes, natuurlijk niet. Die denkt halve garen, waarom ben jij weggegaan? Dat is het gewoon. Goh. Schat, ik ben bek af, lieverd. Doe rustig. Ja, hè? Relax. Relax, hoezo? Relax. Nee.